Stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokoromowe Wato, Franklin Natasha Walamalawe, Karufko Archie, Anyusu in Serana Seipsa, Sobuso. We borrow the North Gogomit Zuid, Oost Gogomit West, we pay def mama serna Ari story bani, je kom face kom back there, take the nyonsu, sande. Want no social sane waka falek, en mi janga bararut. Ja, maar er gaan we zeggen dat je sociaal zijn waka. Maar voor zo'n begin, maar bar ala desman ordina tracé de diaspora, alles er naman. Zij tana tracé we badon ori en we accident voor harde sturu of een banji voor architectuur want in een programma die zie, leksam maar er gaan we taki ba, walo sociaal toro taki voor de masap sare mabdu in zijn naam. En zo maar er gaan we. Asatorde, sobuso a president disi, namku a regering, beji antaki, den tekna volk dat door ja volk baka. Dadi. En de mahorde wordt gestand. Je verstaan? Ja. Want je shino taki, voor sugo moro fara, dat we bijanga de jongwang, den de ga scoren. Ja. VOJ voortgezet onderwijs. Ja. Je verstaan dat want taki, asan de soort valk taki, die daar scoren, de op internet. Dat ik kan volgen sani internet, kan de want jiwan les, sa ibem go, want if je na data in die telefoon, de no man doe mee, kan de bijisma fino, aba money, voor pot data ji, maar no yo chisa tapu scoren. Maar pe de bijin, pe asani start. Ja, volgens mij dat Mazargabo, dat ons terug in een geschiedenis even, want bepaalde maar op geschiedenis, ja. Bepaalde dingen, partij, politiek partij. Ja. Die op geschiedenis. Maar jere, apropos, jere, ja zo. If in op geschiedenis, de no wasap sumayu, in wasap peek moto. Dus dat die. Dus geschiedenis moest de in alle facetten. Moest de altijd Mazargabo. De Jimitori. Senator Samuel leg uit Mazargabo. Isabi, a vorige regering, onder leiding voor door de bank. Door de bank, ja. Door de bank bij beloof en bij leg uit ook toe dat internet ook zitting naar alle die scoren. Dat de chinka zit de man bel asan zelfs op straat die vede. Ik ben sabator. Ja, want net me wat dat point of correction de man bet access je wagap sa onder een lantaarnpaal. Voor EBS. De ba internet ook ba. Zo vallen asan biok. Asan bo zit toch? Ja. Dat de bel leg uit toch? Ja. De regering die zie onder leiding voor Santoki. Ja. We leggen uit dat was zitting. Dat hebben we leggen uit. Ja, was zitting. Was zitting. En dan maar we lopen ook toe dat keer als score gedeelte, want je begint aan jeugd toch? Ja. Want als je jeugd nog scoren. Dat ga je doen. Dat is een probleem. Dat is een maling volk jou abi. Dus amang start naar internet, naar Lelydorp, naar Henry Hassakan schoolcomplex. Schoolcomplex, ja. Lelydorp, middelbaar score dat je. Is dat toch? Amang begin en amang start dat je, amang tak alle score dat middelbaar niveau wel ook toe. Ja. Allemaal ik kies internet, omdat ook dat binnenland. Ja. Want de Chinese dat je. Tegen man volg wat tori op internet. Ja. Je ziet die in het binnenland. Je moet maar volgen, toch? Sowieso. Ja, toch? O die stroomde dat je de man volgen. Je moet volgen, want je mag tabaka, je moet maar go mee. Ja. Dus paramaribo, ik zou dat toch paramaribo en move. Binnenland moet move, toch? Ja. Je brengt toch? En dan maar leg uit ook dat hier, we bieden middelbaar niveau wel ook toe, maar de lagere school. Otjes toe. Ja, de mok is toe, ja. Ja, want op 10e ga 5e klas, 6e klas. Ja. Isabi toch? Ja. Da, abem ching telefoon. Ja, ja. Be akan ga tapa net. Go lees wansani, akan go Google wansani. Ja. Fusap wansani. Ja. Me bedula no TikTok. Nee, dat nee. Jere mas ergambo. No de ching, op chief 3 jaar. Ja. Hij zit die koning aan internet. Telefoon, ahora telefoon anu. Ja.
Asabe moro you. Ja. Maar een grand boy aan mijn 5 jaar. Ja, maar sabe. Dat kan de man ook in de buurt. Dan moet neem op je man. Ja, maar Dan moet je dat kalo, dan moet je man. ja, maar sab Alassane. Dus als attentie. En dan president Chatori, president dat hier no, we bieden op een niveau dat hij, Ja. toch? Dat ook wat grong. We zeggen dat gewoon. Gogo met de morokje. Juist. En mooi. alla score is er naar. Ja, alla Alla score. score ook is er. Alla Dus score. uitzonder en no de. No, dat is er. Na alla score. Natuurlijk. Mama, wan beetje wan verzoek. Ja. Taki de man die na notif doe. Uno go voor de score jari. Zogenaamd Jano student Of onderwijzer. of onderwijzer. Dat je goes doen voor de score jari. En na zo etja zo. Ja. Talang hier lokaal borokopo. Ja. Isabi toch, san lasa lokaal. Ja. Dus we beetje denk. En ook toe, de maf de score. Ja. Moet zorgen dat de score de beveiligd dat hij onverlaat nee katapa score. Want je ziet zo'n gos daar zo'n pressie. Ja. Het internet. Mhm. Free internet. Internet. We vouw vrij no aan de score. Ja. Dus dem in verwachting dat je het is een probleem dat hij. Ik kan kiezen, ja. Ja toch? kan kiezen. Dus de maf de score moet zorgen dat hij de man met de huiswerk. Ja. Dat toen hij leest Coranti, Star News, no zo GFC, dat hij want to magos don steun aan lokale internet. Zomaar, dat je gaat scoren. Dus dat die, Je verstaat. ja. Dus Maar dat nog kan. nee, maar jij redt pas er gaan voor. Ik zou dat aan internet president met beloofd dat die. Ja. Ook toen was aan samen tegen mas er gaan. Als aan niet van voetbasket, leg me uit wat dat bij Zo, een voetbasket nou een gevaarlijk mooi zijn. Ja. Want jere ja zo. Bijna alle den districten vind ik ba. Ja. En mi kan tak over een voetbasket. Ja. Omdat me charenga koffie jumpen to Lelydorp. Ja. Hij kon dappen naar Nax Volkshogeschool. Ja. Ja. Ja? Ja. Met charenga dappen. En me doe vergevorderde gesprekken. Ja. Alibif de man kopoti de bord tak voetbasket de ja. We tek verantwoording, want dat is nou een sociaal project. Ja. En odi je op een sociaal gevoel, dat je jepi, Ja, ja. pe iemand jepi. Omdat in een moest wakti, dat de president het al Lelydorp, dan inserf moest go pota voetbasket tapen. No. Nee. Je na borgo va kondere, en je sabi, pe asu e queens you, en je jere te na sasa bayo of kromo e bartaka sequence ma di sei. Ja. Dus dem sabi, futak if iemand langer janu fu jepi, dus au de sofara heel binnenkort, dat Lelydorp serefi, otisi. Want kauna abi, Ja. Saramaka abi, Ja. Nikeri, lek Nikeri dati, isa, we jasa kauna, a meer zorg. Ja. Das mij saga foto. Ja? Ja. Da kan da abwans madam goluku. Dai bai das ma chargo je. Ja. Isabi da tega also dai bai baka. Dat die. Je verstaan. Dat die. Dus dat ding ja, zomaar is ja zo'n lek pakket, maar het is geen pakket. Nee. Jij koopt wat je nodig hebt. Ja. Zij op van nodig. Ja. En het er voordeel sa a foodbasket abi, archi maluku manana sa bayo kromo. Desma de los kuku. Isabi toch? Ja. Desma de mek roti e seri. Ja. De ko aan de trekken, want dat de kasseerde zijn heeft ding, want moro betere prijs. Ja. Me bedoel aan moro diri, Ja. maar moro bunko zo dat kleine wens, zoete wens, moro smai kom bij. Ja, Je maar- verstaan. Ja, maar vooral moest sabi van een voetbalspeler ontstaan. Omdat een president die met beloof volk dat observatori. Maar een president die tak naar de importeur. De man die zijn De tek goederen. yes. Wa even apripomim takator disi. Sumano sabi, do sabenti de tak sernang in feite a productie voor nog heel vallen. Ja. We importeren boomvoersani. Waardoor de handelaar ja, trouwens met boom gebruik vindt, trouwens met misbruik. Ja. Maar dat a president, like zei biotaki, a karde man kon, Ja. tak luku, we tek na volk. Maar zou je ja volk baka. Ja. Isabi toch? Dan de bramisen taki, ja wo yepi. Ja. I verstaan. Maar dan jou pussy op een baka fen. Adjes de man dofu, adjes de broko tijin de yesi. Dus dat die. I verstaan. Ti de na de man chisati borong. Ja. De man ate borong,
Want de man vindt dat ja, a regering een gens ding. Ja, maar dan suma amabi ang bikari po sito. Ja, Julio Bicari, Ja. Doef de Molen. Ja. Ja, want to traman de ondersteunt de Ja. man, want to man de importeer sani. Ja. I verstaan, dus dat de man dat pot de edeka, want de man dat ana president de je Pierre. Nee. Na saba yo koromo we wato Franklin Annelies na desma dat de je pi. Ja. I verstaan, Inderdaad. dus dat de handelaar die spot de edeka wang, dat de taki a tussenschakel sani sa edira product we poering. Unsere levering, isabi toch we charengo pe a foodbasket de en dan nana kan go baien gemakkelijk. Ja. Isabi toch. Af nana weer een slipslop, a koiri go in een birti, a baien sani. Soort birti no abete, dat e kon eten. Ja, want lobby die abi ba to. Ja. Ik zei taki. Mhm. Misal dan butang abi, brokopondo abi, meerzorg abi, nikeri abi, koroni abi, wageningen abi. Arde preso, kwata Ja, weg. want dame of Sramakatak ook toe. Atak fik mota yoso. Ugawan winkri. Afara. Ja. Maar dat va foodbasket kon. Daar kon de crossbeef en oso. Ja. Dus dan afgona winkri. En ataki. A verschil de. Anotak naf soso yetjes de a yung tata blong den sandati. Anotaka a olief tak yetjes ef soso. Maar je merken in die portemonnee dat je houdt wel wat over. Ja, maar daarom, Master Gambo, president zit ator posi, a social tori. Maar Ja. die jongen money, Ja, is dat binnen 18, 18, Ja. dan enzovoort. ja. Dat tak beide zijn goedkoop. En ook go tak je go te kwant, je moet gewoon dansen tori of je go Nee. casino. Is dat toch? Je go sani, Ja. je go sorry bad. Nee. En lief dati, de money dat president heeft, die a regering zo zo. Ja. Dat na ook toe, want dat subsidie motor na stroom, Ja. ak motor water, Ja. ak motor na internet, maar je ziet dat telesure die baka. Ja. Dus je hebt tak over 1800, dat na ator van beide rekeningen. Je kan En beide dan rekeningen. 18, dan koopkrachtversterking en mijn het. Koopkrachtversterking. Dus, Dus dan, dat Je want ziet toch, dat is het die? de gangen koopkracht a Ja. foodbasket. Ja. De tak met ja. De bij zij van nodig. Natuurlijk. Je verstaan. Sasa na Europa. En dat prespara belangrijk gevaarlijk. Dus je ziet, de Sansang president, de regering die ze belooft. Ja. Safri. Sa, Ego. daarom ik de bijman betaki. Ja. Wawan te, e pierman boutu. Ja. Ja. Isabi, want e volgens mij wipi ala de wan wipi. Mm. Wan wipi talang is chop piro. Natuurlijk. Dus, en zo asane go nanga a social. Ja. Moranga moro. Moro e doro. Ja, ja, ja. Moro e doro. Dat is- Tidena di na internet. Mhm. Isabi to. Maar dat die me gas koro. Ja. Dat ja, yo op internet. Dat is. I verstaan. Ja, maar zeg dan, Mano, isabi, verkiezingen kong. Ja. Trajari. Mhm. En is dat een probleem bij de EID toch? A karta de monen bab Nee, sani toch? wakti omshak. So net omshak aksimitak Sa- sama itak dape. Sana i-ID. Omshak no sabasan dati. Kita mo makkelijk om artsap ID kaart toch? ID Mas kaart, kaart. Maar ik ja. ben EID de mijn kaart no. De asan no bede, materiaal no bede. Ja. Maar no, alle de materiaal dik baka. Ja. En natuurlijk, Judy ook stem, Ja. trajari, Ja. en fino abi. Inoma stem. Nee, they must go direct go melden aan alle district applicatoro. Dus a i-ID san nou een elektronisch soort Ja, sani. ja. Dus sobu so is koifen ko in een sleuf. Ja, Dan mijn we leestrooi. lezen direct. Ah, dat neng. Ja toch? Dat omshak verstaan. Dus de omzak moest melden aan gewoon alle district op de kantoro. Ja. Ik go daarbij, in een wakti al laatste wichi voor verkiezing. Omdat, na ongeveer 30 dagen in wakti voor Ichise. Want dan wat raso, dus de mijn roken. Wakti me mi verstaan san bon. Sumano abi ID karta of yaba ouruang. Juist. Dat Ja. je go Ja. voor de man vernieuwd. Ja. Dat je sa ID, e-ID, a ja. elektronisch wang. Ja. Want no materiaal de, Mhm. nof. Nog. En dat maakt je regering die spramis ook toe. Ja. Dat geen water af te wassen 25 mei 2025 aan verkiezingen go door. 100%. Ja. 100%. Dus bepaalde man, tegen mij tak bepaalde tori aan het true. De regering die zegt ook op 25. Ja. Mei, trajari. Ja. Daarom,
Karta dekba. Ja. Je moest melden aan. Mooi zo. Voor je abitori, want Theo een stem. Ja. Ja, je moest go stem. Ja. Dat je abitori. Ja. Je kan tak keren no. Arregeren no abitori. Arregeren kari kono. Dat Ja. keren materiaal dekba. Ja. Lopsa. We zitten gewoon die alleen. Je moet rekenen naar 30 dagen. Ja. Maar Wacht, Sami sa ID. Je poti. Aladi sa Adoi. iemand teken. Ja. Je poti doi Ja, toe. ja, ja. Dus de man kan lees dat puro. Ook toe. Uno mek no was maar Ook die toe. 69. Dus alade san dat de man bereiken. Ja. Zo. Dat is. Dus geen water af te wassen. Nee. A regering tak 25 mei 2025 Verkiezing. verkiezingen. 100%. Maar ja, want toen we horen we EG verkiezingen. Van wat gaan we doen? Niet verkiezing. Ja. Verkiezen de Maori. Ik don't sabi. Ik denk zo toch. Want de man kan zelf democraat. Ja. Maar de man denkt no democratisch. Dus dat is. Want de mij legt dit aan uit. Maar ja. Je hebt dat voor de maat. Wordt ook later omdat het ook belangrijk is aan de voetaki. Ja, toch, tuurlijk. Nee, maar is niet te onderschatten. Nee, maar wat is Oké, dadelijk. mooi zo. Probeer eerst naar IMF. Want dat nou is belangrijk aan IMF. toch? Dat na pres pari meneer. Economie wat is toch? Na economie. Juist. Dus dat is wat is. Mhm. En is dat Sorry. ook bijzonder hoe IMF economie komt er, Ja. toch? Ja. Is dat maar toch? Ama via pang. Ja, toch? Ja, Ama- IMF toch. Ja, toch? Pamane baka Okamuro. Ja. Mura. So we jere ja. If a farmer ning Ja. anyhow om niles verstand. Ja. Je begrijpt. Ja. Tak amanda ekong en amana wan directoro. Ja. Ja. Biji dago. Amana wan bigi dagu. Amano gewoon se bere se boututori. De wan say bit beti. No, de man de beta baga futu. No, amano de manati. Nee. Amana wa mandi tama parentifiye, ama parentifi. Ja. Tama tak nee na nee, tama tak ja na ja. Ja. Maar sama e kon doen. Amai kongi today. Today no more. Today no more. En sama bi leg uit ba. Dat eigenlijk ama fin senang regering di si. Ama eigenlijk een voorbeeld jouw wereld. Die grond Die tapo. bloot tapu. Wat afas Fufa. Keren no. Afas voor bij de 3 jaar terug. Ja. Economie. Ube Monitoring. fal dano. Ube basta eigenlijk. Ube klari. Ube klari. Isap de man beleg uit tak ufait toch. Ube klari toch. Faillit. Bankrut. Juist. Dus daar man tak hier no regering di si. Buroko tapatora ti. Want de man kan IMF legt de man uit tak hier. Di sim do. Fi ikong. A economie fi gualok toe. Is Ja. gestabiliseerd toch. Ja. Maar tak hier no. Ik ben trots op ze. Ja. Want de man zit de tori. Boom. Heel goed ook. Ja. En afaswa ama tak hier no. Sernang. Ama na big up. Je big up de man. Ja. Omdat de man rook Dus in feite, mino Ja. koti mo Oké, fo. ja. Sabi di man dis kondo. Ja. Naf konja regering. Wan Ja. rim. Tak yere ja tayi bere. Stevies don boom ina sadel. Ja. Want saye do. Ja. Je do en boom. Ja, tuurlijk. Je do en boom na granim chakonji. Ja. Je do en boom en aman taki ogo takanga DNA. Ja. Dus de man Granland die krutoso. Ja. O takanga bepaalde orga. Puyere fegom. Maar aman tak toe. Ja. Tak a stabiliteit. Ja. Im taoring. Ja. Ja. Dus inom ko dulek tante Jenny. Tak inom anya stabiliteit. Jo bossing. De bossing. Nee. De borokador of Nee. centrale bank. Nee. No. Want dan man leggen uit tak hier, brada. No. IMF heeft volle gaan staan, toch? Alleen Ja. je begeleid je. Mhm. Alleen wat pad ook. Ja. Je begeleid je, toch? Mooi zo. Maar op een gegeven moment, die kon volwassen, Ja. dan moet Lucy. Ja. En tem Lucy. De non frigit sam leri. Dus dat, de allemaal kon leggen uit, allemaal tak hier no, in een vallen terug. Nee. Want dan heb je een probleem. Allemaal tak bepaalde wenk, daarmee komen, moet hij zijn, doe het, hoe de bezig gaan eten. Ja. Tak hier no, als er corruptie, In werken weg. is dat toch? Ja. Ja, man, bepaalde man die nos dong juist boem in dat bepaalde post en dan want die. In drip den. Ja, toch, want de moeilijke situatie. De mau jens. De mau jens, De toch? mau pora sani. Ja. De mau do express sani. Ja, ja. Alek attenda acte 100 ben pai Ja. toch. Je de potisma. Ja. Isabi toch. Da man be schrijven pot tap de age hero. Dus, ja. Je verstand. Ja. Dus ala de soort door dat hij im go luku fasantan stabiel. Ja. I verstand. Ja. En daarom wa jarte masar telten bem. War skoru mas manoyere. Nee. Want i ben jere tak dan dissident dat hij terwijl nou een sober beleid bijvoer
Maar, i koers be stabiel, alasan en no we stabiliseer baka, Ja. isabi to. Ja. Dus samen kof leg uit sami e verstang, sami destilleer puru, Ja. taki asandis nom gasma anu, di no sabko omangeng. Dat die, in scherp dat wat hoor dat die. Iya, Dus eigenlijk, van mij komen mijn legbobal, zeg maar dat je rem de trost op uno. iya, We zitten kom. iya. Eigenlijk, aan het gaan volgen toe dat je no. Daarvoor kiezen hori, traiari. Im sabi serefi. Nogo pot man, dak amango, pare man bij te karasan baga de man voor vorige regering. We bossen nog, pare we karas, we scattering. We scattering, nee. Iya, want wa yarte masara bosje beta kwe nyamen baka. De santi no mag taki. Nee, Ino, dat kan sanat moro. nee, kweti. Want ik denk dat op een niveau dat ik tang. Im tang, Ja, toch? am komoro gro. Juist. Am komoro Yes. grofu. Je verstaan. Ja. Want yo yere sani. Mhm. Mo bije leri taki, dan Brunswick ice coincy, Ja. dan de mote tak kan tok masar san toki lep krong. Ja. Ala de sot san wana so de worokoto. Ja. A dat de be doet toch? Ja. Dat de mo leki ala sot san uit. Ja. Je verstaan. Ja. Maar Samino man verstaan. Den zelf niet functionair. Nee, want daar ook gewoon net op dadelijk. Zo direct ook gewoon net op. Leg uit, zei mij leg uit. No. Ja. Want mijn leest toe. Ja. Maar zie dat toppers ik kom. Ni ma yere jaso. Im sab wansani Ja. brada rod archiman lukuman na sasaba yokromo wala mala. Odi a regering is boeken wan succes. Ja. Direct je jere wan los op terrasani. Eigenaardig. Ja. Is een beetje lastig. Dat is lastig, ja. Maar met dat altijd maar zeggen, als ze na volk, uno door. Nee. Uno door. We studeren ga scoren. En daarom met Milobator voor zijn president, toch? Ja. Fossi, mi gramma, Ja. en dan is dat blazy. Nee. Dus daarom aan het ageren, we gaan scoren, internet. Ja. Je moet maar druk op knop in de sialatori. Dat weet je. Ja, dat we als je kan denken, nee meneer, je spreekt de waarheid. Ja. Zij leggen uit dat bij. Google tag na DC. Juist. En Google nee. Dus zo als een euro zeggen. Ja. Dus daarom, als je ziet, de ching, elisi, ze namen no tomorrow. Nee. De man, ik kan leggen maar als aan uit aan mij go googlen. Ja. Maar Oké. je moet die internet moet je nuttig gebruiken. Dat is helemaal zo. Isabi toch? Dus Want nogmaals, soms ja. mij want chega wan passie. Ja. De kara passie dat brede weg. Dus, En na brede weg in o doro era. Dus- Au jerslik je doro maar ne doro. dus dat die. Isabi toch? Ja. Maar denk dat wan mooi pisik ba. Dat we kwam. Sa aksi mi taka wan yere wan poko awan Okay. kotes chip so. Yo Mac, ma bistaka nga de Bika ting, tena prespari san Bika teno mandrai, lobi uno mambai Wabi fkenki unde enki sa we sai dat we mai Biga yo me kunya ai, anga we libi we pai Te grotap sani e breni, dana we si yo pai Bika teno mandrai, lobi uno mambai Wabi fkenki unde enki sa we sai dat we mai Biga yo me kunya ai, anga we libi we pai Te grotap sani e breni, dana we si yo pai Alibi na uma gamble, só lees na cancha tiki. Só tem coloque opo, só tem na sosso picky. Toch in taal proberen, wins van libi happy. Maar no take ton kans, no lasses ref. No sério silly, no make them buy you yeye. Alasa na money, ma ane wiki dede. Trawai long by wisi na nga angry berry. Ma jarusu no mo make them no up ni days one piece bread. Segi, bibi you drink Hustle tranga, one day you making No luku trawang, you na fujeng Libi shatu So do yere dat wan taki no gonya ai no mek man kokori konji 6 Dat die. im go doro na nga saye du Roko. ka fesi woroko Ja. en a regering disi no lobby stilstand water Nee. en want stilstand water insecten gos Ja, daar natuurlijk. ini maskite broeder Maskita, ja. sabito Mhm. eji ala soort sani maar ta watrai loos dus je woroko Ja. je dusani je sticht die gezin isabi toch want de mogelijkheden denoen Ja. adef odi je woroko ade iwan no smano muse bartak mi wan grong ino man bara bartak moro Ja. want AHP de toch Ja. i kan bowi also
Je kan doen disi, gemakkelijk 7% rente. Alla de sandati. A jum sorgo taki poti ede jange vrouw of een juwang of een vrouwwang pote ede richting. Ik moet mijn huis hebben. Ja. Een dak boven mijn hoofd. Dus dat En dat nou een pisva sociaal ook toe. Je verstand. Maar dan begrijp dat want tu trasan heb Ja, me begrijp dat ik Juni, is dat zomaar Juni toch? Beskop Beskop Juni. Juni. Anga, dus Iris. tu anga Iris dus tu biji san Kerkelijk orga. zijn, kerkelijk zijn, ja. Ja, en de mataki Ja. tak jere jaso. De informatie sa de abi. De mameki bari. De mameki bari Ja. man tak want a jersey. Ja. Sma want tek a regere abra want tek a kondre abra. Pa wakanga tor dat ano kampong. Ja, dus de Aman schreef, dat jere en Aman schreef president, Aman schreef Aladdin rechterlijke massa. Ja, ja. Leg de maar uit dat check dat dat hij, want sa ujere, Ja, we poten een briefje, ja, dat we zijn konji, ik kan doen wat ding, ja. maar is dat meestal te jere, dan go controleren. Im controleer. Is dat weet ook, dus Ja. de man beschreef, maar direct die man schreef wat hoor dat hij, Ja. dat bepaalde partij, Ja. politieke partijen, Ja. de was Suma, jobo, de maf de bana bom. bana bonanga, Berm. berm. Ja. De man jobo ko toch. Mhm. De man tak no, asa sama leggen dape. Ja. Mi arki die fa banama toch. Abana man. Leg me uit wat hoor dat. Abana man taki we moeten deze president afzetten. Nanga sang. Mino sabi. Kan dan nga mo vanga de bana da prana koroni. Oh, dat allemaal leg uit. Ja. En verder. Maar man aan tak afzetten, maar man leg uit. Verder moet dwing of na verkiezing. 25 zei Nee, kom, maar als je gaat afzetten. ja. If Amabetaki, we gaan deze president Ja. of VAP Ja. verslaan. Ja. 25 mei Ja. 2025. Ja. Daarna verkiezing. Oké. Maar if je dat afzetten. Ja. Is dat zo'n tak afzetten? Ja, maar kom. Men lekt die pura tapi sturu. Oh. Ines don dat pe moro. Oh ja. Dat afzetten. Oh. Is dat beter? Oké. Dat bana partij leg uit. Dat bana partij. Leg uit. Leg dat uit. Oké. Maar sa de tramataki. De drama begin leg uit met hij, want hier staan de man schrijven. Aber een partij. Maar kan de maar consens van. Volgens mij, je ziet het nou. Men leg je uit bij mij. Bepaalde man, die kan zeggen politicus. Hè. Ja. Eigenlijk, de man mag dat nooit doen. De man gaat naar camera, want doe camera toch? Ja, dat papalats dat pe wakti. Juist toch? Ja. Dan is het rustig, Ja. dan maakt het gebeuren. Eigenlijk, de man op tak niks. Want als waar de man kon aan het worden, dan begin je leg uit dat de man gaat en de man had nog op geschiedenis toch? Nee, de maar tiga De man san die daki. geschiedenis. Maar in een communicatie de man. Ja. In een bericht de man gaat naar 73 aan 72 dat de man Ja. go leg uit van NPS bureau kon naar VAP. Dat Maar de man man dede. het maar de man het overtaktek. Nee, dat is sabi. Geschiedenis dat de man was. O affairs. Nee, de man was sabi. Dus de man go na oruang. De man kon dat 73. Dat 73. Ja, maar Maar de man taktek het overtaktek. Nee, taktek. 82. Nee, de man, als hij taxer schreef. De man het over a formorso vanaf 2010 met 2020. Nee, als hij de man het niks. Oh, dat is geen geschiedenis. Nee, Sanning. ze hebben hun best gedaan. Oh, ze hebben hun best gedaan. De man draagt onder, de man legt uit van NPS, VAP en zoveel. De man kier, dat man tak over, de man kier wel los maar. Oh ja? Misa bete matragambo, abai sating, Abai saya. maar de man tak aantal mensen hebben ze vermoord. Een Dus aantal mensen. Jeremy lees een stuk. Ai. Lees een stuk. Ai. Met Kono. Hm. De man tak ja politicus. Ja, Leed don't op de tongen. ik denk zo. Ik denk zo. Ja, Ai. leed dat op de tongen. Ja. Want de man vindt dat hij nou weg van de minste weerstand. If me no leed na nasa ba jokromo Ja. den obri me. Nee. Maar adin betak en toetok. Ja, Adin tak if je verter wan li 100 lazy, dat is Ja. mijn review. ja, dat gaan we leggen uit. Ja, Maar dat is aan het hem leggen uit nou toch. juist. Aladdin told dat zijn man tak hier no. Samil op maar moro mooi van vasani. De man Ja. leggen uit dat 25 keer kom. Prairie. Ja. Toch? Dan omrekenen af, want wij zijn er weer, we gaan het land opbouwen. Pe. Jullie sabi. I beetje zo'n koers voor 2 taktek. Hey, Die lever. hey. Na niente capito. Ja. Dan no wat krijg moet je na ellende. a ellende. Een misère. A misère. Ja. De want jou go baka. Nee, de man tak do. Op hoe wel log toe. Fa. Jullie sabi.
Kan je gewoon heft terug. Kan de gewoon, ja, kan. Heft terug. Kan je morgen een beetje heftig Ja, toch. moeten vanaf Nigeria. Ja. Die op haar volk galop. Ja, gewoon galop toe. Of kan de mo bouwen een beetje podium aan berm. Ja, nee. Dan moet chara volk godap hè. De mo Dat beka- we daar lop Je toe. moet hef een cassava-fabriek. De heffing wel lop toe. Oh, zo op. Een cassava-fabriek is dat. Ja, de mo De op. heffing, ai. A wonen bouwproject voor de Dat man. hebben we Hoe toe. smal kalde do op en galop Ook toe toe. toe. Ah, Isabi ja, toch. dat hebben we bedoeld. Ala, desa, o kan de desan dat demo doen. Dat demo doen. De mo zit in ko. De mo zit in ko. Heft terug. Aan een heftig. Ja. Ja, dat demo doen. Ah, dat demo doen. Ja. Oh, dus de man opposani. Ja. Die de man vernietigt. Door Ai. op potalo. A economie, de mo. Bestel een paar heft terug dat de op economie wel loopt toe. Gewoon. Ook toe. Dus ala de papieren pa economie schrijven tapu. Ja, dat ben op in. De mo lek tenga lop toe. Ja, ja. Dat gemakkelijk. Is heel makkelijk. Oh, zo de man is asani. Ja, meneer. Want de man denkt als er nou doen. Ja. Je opping. Dan gaan ze heft terug. Maar na zo de be open dat de G-pakket, Ja. dat je denkt dat kan zijn go. Isabi toch? Ja. Want Isabi het in de terug bij komen. Mhm. Dan gaan de pakket. Aan de Dat pakket. heft terug bij op. Wat zijn appelles, no? Appellet. Ja, appellet, no? Op appellet aan de pakket. Ja, toch. Dat want dat kan op me op je libi. A economie. Me leri van pina. Dus dat die. Met druk Dus joh. dat die. Isabi, jere de man je want hoort dat kunnen een bepaalde pernasi maar go. Oh. If you go on feti. Ja. Dan we zien de banga om mij naar pernasi. Ja. Dan maar heb sa de mij chiri. Oh. Maar heb sa want die maar druk het al de godoro. Dus dat die. At dat de man die Dus zegt. dat die. Maar ja, maar zeg gabo, jere tori de taki. Ja. Maar me jake, abigi mai wakata per. Ja, en daarom maak me etaki. Oh. Trusiani na goron, pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Isabi de het napek wan jaja sarnama en lek wan jaja sarna uma. En mi etak disi, mi sorguf mi serefi. Ala de yari di masar gado pot ma goron tapu mi sorguf de serefi. Masar dalamang. Mi wan leki wan san uittak mi sorguf mi serefi. Isabi tok en mi sorguf mi gezin. Mi sorguf mi nageslag. Mi no apting gisma wan mi no man afgunst. En mine na mazar dignity gambo. Ja, maar zeg gabo. We tegen eerlijk jaren, de man die legt uit bepaalde sani. Toch? De man legt uit. Ik denk dat de man gaat naar een podium of op straat. Dat de man legt afvallig uit dat no trouwe doti. Op straat. Asa de wan boer konti Een dem. boerenko. Kan de schrijf heft terug dat hij. Ja. Dan make heft terug op een jonge lok toe. Ja. Dat je make baret op de straat. Dat No die. trouwe doti op straat. Juist. Dat doe een boel sani. Dat kan je pa kondre go vooruit. En toen man kon naar kondre, maar dat Suriname is heel schoon en daar heb jij geholpen. Jullie, we gaan kondre kri. Met dat we gratangi, dat we want er al is begaan.